Het liep het oerdijs sarestig bij de proefborkerij in de Kolmerwaard. Maar niet is minder wier. Tientallen damherten zwartje rondom in het gebied vaskeer. Enkele weken waren zelfs sensoren van landbouwonderzoek vernield. Die hebben ze waarschijnlijk aangevreten, waardoor de sensoren defect zijn geraakt. En wij daardoor onze metingen niet meer kunnen doen. Deze is nog intact. Deze hebben ze opengeduwd, gevreten en de sensorwaarden en de kabels zijn eruit. Kijk, hier zie je. De proefborkerij had al zo'n 2005 last van de damherten. Maar het wordt nou wel heel slim. En maatregels, als skrikterieën, werk je net. Tot aan tijgerpoep aan toe. En mensenhaar en van alles. Los van de afrasteringen van laag tot hoog. En met schrikdraad en 3 draden en 5 draden en 7 draden. Maar als zij ergens naartoe willen in zo'n koppel, dan gaan ze daar naartoe. Er is nevens SPNA maar één oplossing. Bisten afshitten. Maar dat mij net zomaar, nevens de provincie. Er wordt op dit stuit werken aan een faunabeheerplan. Maar wanneer dat klaar is net duidelijk. Als hier niet een oplossing voor komt, dan komen we straks een keer op het moment, en zover zijn we gelukkig nog niet, maar dan komen we een keer op het moment dat we zeggen van bepaalde onderzoeken kunnen we hier niet meer doen. Want het risico is te groot dat we onbetrouwbare data en conclusies daaruit kunnen trekken.